Ah, goeie. Goeie. Waar ben je om het waanden? Dat is... Jou hebt even een manier betocht dat je net met door de knibbels hoeven. Ja. Ik had een rug. Ik had een herseninfarct. Is dat ook de reden dat je wat moeilijker praat, hè? Ja. Goeie. Wij staan even met jouw man te praten. Dat is mijn man, hè? Oh, dat is net jouw man. Dat is mijn buurman. Oh, de buurman is dit. Ja, mijn man is er net. En de boorman is bij jou in de tuin ondergang. Nou, dat mag wel, hè? Dat is een hele goede buurman. Komt wel vaker in de tuin, hè? Dat had je ook goed voorgehoord. Ja, maar ik. Je moet de buurten tevreden houden. Maar de boorman die vertelde niet dat er een herseninfarct had. Ja. Ja, hij is ook soms moeilijk te verstaan. Maar ja, daar is er net minder om. We kennen goed met elkaar. Maar ja, dat heeft wel een impact op me. Hoor. Je kunt beter maar niks aan. Ik heb zelf ook een ongemak gewoon, dus het was hier van in. Ik zit zelf ook, ik ken ook dat volle kanten uit. Ik ben naast het hoofd vallen en de heup kapot en de voet jiepen en hele plak op mijn hakken. Dat ja, dan ren je ik net niet meer. Dus wat dat dan geeft, ja, als je wat had. Jo, hadden wat, de boorman had wat en dan mag je elkaar wat helpen. Ja, nou dat doe ik. Mijn man helpt mij met jazz mee en helpt dus even met wat oordendenkjes. En samen hebben we de team betrokken. Maar. En jo, had dadelijk weer een creëze green in de tuin. Ja, nou ja. Björn haalt de bloempjes eruit en dan de man weer even mee en dan ligt het weer netjes. Nou, mooi dat ze kent. Ja, zeker weten. Nou, wij wensen je hem nog een hoffelijke dag en sterkte met alles. Dank u wel.